Men kent de vogel onzien veer. Paradiesvogel vrouwtje Kids is krek waarom uit Afghanistan dat ze optreden had voor uw soldaten. En het theaterstuk Veteraan oer oud-Indiëgongers gaat in reprise. Haartrolspeler Joop Wittermans wist zijn teksten nog uit te hollen. Welkom. Dit is Bient op de dag dat onderzoek aantoont dat het weer beter gaat met de grijdenvogel. De belangrijkste conclusie is dat de 4 steltlopers de laatste 7 jaar stabiliseren. De aantallen die blijven gelijk, waar we in al die jaren daarvoor toch steeds te maken hadden met een afname van zo'n 2% per jaar. Dus het is echt een opvallende koerswijziging voor die weidevogels. Dat wie Ernst Oosterveld van natuuronderzoeksbureau Altenburg en Wiebenga. En die maken Joet bekend dat in gebieden dat agrarisch natuurbeheer tappost wordt, het weer wat beter gaat met de grijdenvogel. Rijden had toch, boer in Kolm. Jou ben ik wandelen met het agrarisch natuurbeheer. Allereerst, wat vind je eigenlijk van deze uitspraak, van het onderzoek? Nou, dat zijn natuurlijk enorm mooie resultaten, want wij als agrarische sector en als boeren zijn al jaren bezig om het beleid op onze bedrijven aan te passen. En dat lijkt erop dat het nu voor het eerst een voorzichtig herstel begint te komen van het aantal jonge kievieten en schoolexters. Maar dat zeg je ook in je eigen longen? Ja, als ik me terugreflecteer naar onze eigen percelen, waar we dus echt bewust percelen hebben aangelegd en echt de hoofdfunctie weidevogels hebben gegeven. Dus daar heeft de weidevogel voorrang. Daar doen we alles aan om de jonge kuikens tegemoet te komen. Dus we zetten stukken land onder water. We bemesten daar alleen met vaste mest. We maaien daar bewust heel laat. We maaien in mozaïekbeheer, dus speciaal stukken later, eerder. Zodat de jonge kievieten makkelijker heen en weer kunnen lopen over de percelen. En veel voedsel kunnen vinden. Ja. Hier zag we, hier liet hij het loon onder water in en daar komen dus meer vogels dan op. Beter gebied voor de vogels. Hoe lang doe je hem dit al eigenlijk? We zijn hier op ons bedrijf al meer dan 12 jaar mee bezig. Zijn iedere keer vanuit de overheid word je gestimuleerd voor een project voor 6 jaar te doen. Dit is nu het tweede project. En nu zien we eindelijk na zo'n lange tijd van investeren in je percelen, investeren in je bemesting met vaste mest. Er komen meer wormen, er komen meer mollen. Dat is dan weer jammer. Maar er komen een boer een hekel aan. Ja, dat is niet handig. Ook niet in je tuin, privé. Dus dat kan de meeste mensen snappen dat wel. Maar er komen ook steeds meer voeding voor de jonge kuikens. In jonge wormen, in vliegjes, in muggen. En dat is heel mooi. Ja, want jou hebben gewoon kei. Je hebt een boerenbedrijf. Ja, we hebben een groot modern melkveebehouderijbedrijf met 500 koeien op 300 hectare land. En dus zelfs voor zulke bedrijven kun je laten zien dat juist op die gespecialiseerde melkveebedrijven dus echt ruimte is voor professioneel natuurbeheer. En je krijgt er een vergoeding voor, hè? Als je het doggen. Ja, vergoeding. Het is een tegemoetkoming in de gederfde opbrengsten. Want door percelen juist later te maaien, verlies je voederwinning. Het kost wat extra tijd. Je maait, laat stukken staan. Daar moet je extra arbeid voor leveren. En daar is een tegemoetkoming in de kosten voor. Ja. Nou, ben je net een echte Fries. Je komt uit Gelderloon, waar je als zoontje hier in Kolm. Maar hier ben we toch al een beetje van de vogeltjes. Dat is voor jou ook wel echt een skok eigenlijk, net als mij. Of net, hier ben we al vol van de vogeltjes. Ja, dat klopt. Volgens mij hebben de Friesen dat in de genen zitten. We komen uit Gelderland, daar was dat niet gebruikelijk. Ja, er waren weinig weidevogels, er werd eigenlijk niet veel op gelet. En dan kom je hier in Friesland en dan gebeuren er dingen die je eigenlijk helemaal niet snapt als buitenstaander. Neem eens wat. Dat mensen over je land lopen om eieren te zoeken. En vroeger was in het zuiden van het land van de boer zelf. En hier is dat wel heel mooi dat je dat als boer met z'n allen kan delen. Ja, weet je nog de allereerste keer dat er een vreemde vogel oejo roem? Ja, die liep daar over het land heen en ik daarheen. Ik zei, meneer, wat moet u hier? En hij liep gewoon door zonder mij de gedachten te zeggen. Dus ik voelde me genegeerd op mijn eigen percelen. Maar goed, nu snap ik de Friese cultuur beter. En is dat alleen maar een pluspunt dat mensen jou als boer, als vrijwilliger wil helpen om de nesten te beschermen, de nesten op te zoeken. En de interactie boer-burger maakt het juist heel mooi dat het agrarisch natuurbeheer in Friesland ook gedragen wordt. Nog even over de takkomst, want wat dit onderzoek dat toont dus aan dat er meer grijdenvogels, 40% meer liepen in gewoon gebieden. Wat zei dat dan eigenlijk voor de takkomst? Wat dat zegt voor de toekomst is natuurlijk nog, het is hele prematuur herstel. De kievit is enorm hersteld, maar dat is het laatste jaar en we hopen echt dat dat door gaat zetten. Het laatste jaar had een aantal omstandigheden waardoor dat ook in één keer makkelijk kon. Er waren heel veel muizen in de andere gebieden van Friesland.
Friesland. Heel veel zwart land. Je ziet dat de kiwi daar zich toch ook wel heel goed thuis voelt. En bij tank onder moes gaat het nou weer goed met de lip. Ja, je kan het bijna zwart-wit zo stellen. We hopen niet dat de muizen terugkomen, maar we hopen wel dat de kiwi zich doorzet. En ook voor de andere weidevogels laat dat toch een licht herstel zien. Het is nog heel prematuur, maar het betekent wel dus dat de ingezette euro's, de hulp van de overheid, de boeren en de burgers, dat toch leidt tot een verbetering van. Dus het is nooit weggegooid geld, alleen we moeten dat met z'n allen blijven ondersteunen. Ja, dank voor jouw verhaal. En een keer was weer ijsziekje, Joop. Ja, nou ja, ik ben net een ijszieker. Maar, nee. Maar ik ben net geen ijszieker. Helemaal net, want Maar hij is zelf nog nooit een iPhone. ik heb zelf nog nooit een iPhone, maar ik ben wel lid van een vogelwacht of donateur. Maar omdat ik vind dat de nijzorg heel wichtig is. En ik denk dat vind ik heel wichtig, de nijzorg. Absoluut. Dat is ik zo. Assen zochten we trouwens bij Ben van Oud-Indië-gongers hoe wat het theaterstik veteranen al hier losmaken had. Nou is wat oors, want de Ljouwerter jongeres vrouwtje Kids is wend om met haar band Boulevard naar alle uithoeken van ons land te reizigen. Maar een retour naar Afghanistan, ja, dat is dan wel wat oors. Vannacht is ze weer omkwam van een bijzonder optreden waarbij ze zontje nationaliteiten in één grote Polonaise kregen het. Of net? Nou, bijna. Ja? Ja. Hoe wie het er? Jongen, ja. Nou, een hele ervaring, Michael Sissen. Ja, wat zei er zitten dus Hollanders. Een stuk of 100 Hollanders op een groot kamp van 1600 mensen. Besteden uit zo'n nationaliteiten. Dus mij elkaar zitten ze daar in een kamp. En als er omheen riest, is zo'n hele kilometer verder. En daar zitten ze met z'n allen. Het is bijna een soort gevangenis, zoals het nemen kunnen. Maar ze doen natuurlijk. Die heeft jou een maand je vrouw schoen en dan komt er in één keer een blonde vrouw op. Ja, dat weer wel even te merken. Van die ego. Ja. Hey, want we kunnen even zien wat je precies wie en hebben een kaartje van maken. Want kamp Marmel, dat is dus in Afghanistan, hè? Mazar-i-Sharif, daar ziet je hem. Mazar-i-Sharif. Ja, en ze noemen het mes daar. Oké, maar is wie het daar onrustig eigenlijk? Op dit moment net. Nee, de missie daar is om de militairen van Afghanistan en de politie te supporten, ondersteunen in hun werk. Dat ze het beter uitvieren kunnen. Zodat ze zichzelf goed redden kunnen. En dat is het werk wat deze missie inhoudt. Ja, en wat ze daar doen. Want dan krijg je natuurlijk wel vaker boekings, maar niet band. Maar dan zit er nou in één keer een e-mailtje en dan komt het uit Afghanistan. Ja, ik zei, ja, is toch geen Curaçao? Of? Nee, Afghanistan. En het wie direct al meer 4, dus... Echt nog? Ja, ik denk al mooi waar, maar het wie koud. Het wie koud. En volgende week wordt het weer 20 graden daar, dus het gaat er heel anders dan we bent binnen. Het gaat er heel op en del. Maar nou ja, ik ga geen moment twijfelen. Nee? Nee, wel even natuurlijk wie het van... hoe is het daar nou? Maar ik ga steeds, ik vertrouw daarop op Defensie. Als u dat naar thuis stuurt, dat kan en dat het veilig is. Anders dan liet ze u net gaan. Dus Nee. ik ben gewoon, huppakee, klep me op en go. En nou, dan ben ik blij omdat ik het die heb. Ja, want vertel eens. Ja, Joop? Ja, moest het vrezen of niet? Nee. Nee, oké. Want vertel eens, wat voor feest wie het? Het hiet een meisje mij dat ze op de helft van hun missie binnen. De meesten zitten daar een man of 4 of 6. En op een gegeven moment dan is het van, nou, dan gaan ze er wel heel lange tijd zitten ze er al. En dan moet er wat ontspanning komen voor de militairen. En dan laten ze iets hoe komen. Ja, maar Dus, dit ben de beeld, hè? Die is er zelf makken dus, denk ik, of niet? Nou, nee. Of een oor? Nee, natuurlijk de doosjongster. Ja, dat is maar wat dus de lastig. begeleiders, die hadden er ons filmpje west. Nou, en het wie binnen de kwartste keer een feest. En wij, de opdracht wie foute muziek. Want het wie een beetje echt nog een nasleep van carnaval. Want de Brabanders die er zitten gaan natuurlijk het carnaval mist. En we winnen op de helft van de missie, dan is er een feestje. Foute muziek, carnaval. Dus het is samen wie het feest. En wat ze dan echt voor gewoond hebben, is dat ze op een balken de missies kroon, de namen van de missie. En dan als we dan z'n 4 binnen op de helft van de missie, dan zeggen ze die tromeden. Daar hiek ik wat beelden van. Ik weet dat of je hem die voen ha. Ja. Maar dan zeggen ze zo'n balken tromeden. En die werd weer ophangen in het clubhuis daar in het van hun, de Lions Rock in dit geval heette dat daar. En dat is een hele leuke, mooie gewoonte dat ze dat doen. Ja, nou is er West. Zoals nou ik oorstje in ons is zo'n missie? Ja. Want hier is misschien voor een heel soort vragen. Een heel soort vragen. En daar ga ik nog lang net alle antwoorden op. Dat vind ik wel jammer. Ik wil er echt nog wel volle langer om rennen. Wat wie de grootste vraag die staat hier in de achterhoofd van, ja, dat wil ik aan echt bevast weten. Wat doe je meer eigenlijk? De eerst altijd wel Oeruzgan en daar zitten wat Nederlanders in Kabul. En wat doe je hem eigenlijk hier?
En, nou, daar Gewoon ga ik- je dagpatroon. nou, ook dat. Ja. Maar ja, en ook van wat is jullie missie? Wat willen jullie bereiken? Dat is best nog wel moeilijk, om daar een goed antwoord op te krijgen. Maar in dit geval is het dus echt de Afghaan zelf, hun militaire dingen goed te laten uitvieren. Dat ze gewoon goed daarin stimuleerd worden en goede strategieën krijgen te leren. Dat weten ze hier waarschijnlijk bij de NATO en in het Westen beter dan daar in het eerste. Ja. En ze kunnen zichzelf beter verdedigen tegen hun vijanden daar. En dan houden ze echt het probleem in hun eigen land. En dat vind ik wel een heel goed ding. Dat we dan net opnieuw nog vluchtelingen krijgen. Maar dat ze zelf straks zichzelf kunnen verdedigen. Ja, maar het heeft toch contact met Afghaan? Of zie je het alleen nog maar in dat kamp? We zien het alleen in het kamp. We mochten er echt net uit. Dat mocht zoals- net? Nee, de meesten komen er net uit. Behalve de mensen die daar dus hun missie uitvieren. Dus we zien het alleen op het kamp. Dus we hebben geen contact met Afghaan zelf. Behalve de skiermakers die er rond en even. Die ziet net al iets zien. Ja. Wat is dit voor wietspul? Maar dit zijn beelden van het kamp, toch? Of net? Of ja, dit zijn de bergen? Ja, in de verte lijkt dat de sneeuw. bergen vond ik zo mooi. Maar ja, dat hebben we ga ik alleen van afstand pensioen. Maar ja, het is alweer een kwestie. Barakken staan daar. Het is best een heel groot kamp, hè? Zontje verschillende nationaliteiten Ja. zitten daar. En er is een heel mooi heel mooi, ja, dat vond ik dan wel weer een mooi te zien. Een herdenkingsmonument waar alle vlaggen staan van alle nationaliteiten die er binnen. En gedenkplaten van alle mensen die er toch omkomen binnen daar ronderen. Want er zijn toch wel een aantal omkomen, maar wat langere tijd lien. Dat weer indrukwekkend. Nou ja, wat ik het belangrijkste vond, de vraag, daar werd ik antwoord op haar kregen. Wat ze daar dienen, dat hebben we ook kregen. Ja. En En dan ben je juist of vannacht bij je thuiskamer. vannacht dus kwam, ja. Dus je bent wel eens brak na een week, maar dat is nou echt brak. Ja, enorm raar. Maar ik wil nog wel even zeggen dat ik wel enorm respect heb gekregen voor wat die mensen daar doen. Hè. En hoe strak dat al hier is gaan, hoe dat gaat, ontdekt, hoe toegewijd iedereen daar is. En wij kregen een kogelvesten, een kogelwerende vesten. Gewoon. Alles werd uit de lijn en het werd gewoon zo mooi dien. En ik vind ja, wat ze daar doen, met zoveel toewijding. We hebben verschillende gesprekken gewoon. Ik nog maar een dame die wil graag dat er vrouwen, Afghaanse vrouwen ook in het leger gaan en bij de politie. Nou, dat is daar een enorme uitdaging. Ja. Want vrouwen die hadden daar een totaal geen aanzicht hebben bij de man. Totaal dus geen het is status. een enorme uitdaging voor die vrouw. Maar men probeert het wel. En ik weet net hoe belangrijk dat is dat dat nou moet gebeuren. Omdat wij dat willen of dat het goed is voor het land. Maar men is daar heel uitzuig en met vol toewijding bezig. En ik vind het mooi dat ik dat haar kind. Keurig. Sjen haar kind. Precies, vrouwtje, dank Ja? u wel. Dank u wel. En we Ja. blijven een beetje in oorlogssfeer. Want ja, het stik veteraan, hoe 2 oude kriegshelden die in Nederlands-Indië vochten na, maken vliegen hier een soort los. Safvolle reacties dat het stik op een nij op een planken komt. Ze snappen het niet wat het is, jongen, om in een vuurlinie te staan. Ze weten hier wat een geweer is. Want ze had ze eens weger, omdat hadden vrienden dat ik alle gedaan. En omdat het hadden te volle tijd kosten en te min opleveren. He? Is toen zijn wat ze is? Nee! En dan die Afghaanse jas die man hier. Het is gewoon doctorandus en weet ik wat kunde. Wij werken. Het zoeken in een ruffenlijn en roen wij elke dag gevaar in Indië. En nou weet ze het beter. Ja, Joop, dat wie de vorige keer. Ja. En nou toen je weer een reprise, weer op een nij in première. Ja, in Snits. Maar, in Snits. Maar je dan weer Jip graven om al die teksten weer te vast te toveren? Ja. Is er nog wel? Ja, nou de meeste teksten wisten nog wel. En het eigenaardige is, dat is even praktisch, de teksten wisten nog wel. Alleen er best wat beelden kwijt, was die tekst nog ophangen haast. En die moest we weer omheljen. Want? Nou, als Freek bijvoorbeeld zei, dan heb ik beelden verbonden aan woorden van hem. Of aan zinswendingen. Zoals van ezelsbruggetjes. Ja, en door die beelden kom ik op een tekst die ik dan zissen had. En die tekst, die, als ik in het boekje denk, oh ja, die tekst die ken ik wel. Maar het beeld, ben ik even beeld kwijt. Dus met die beelden maar we dan bij waarom helje om op het teksten te komen. Ja. Maar Jim, hebben we nou de eerste 20 keer, 24 keer, heb je met het stik spelen? Ja, we hadden nou ja, al haast 50 keer. Of 50 keer. Ja. En safvolle reacties binnen de Ja, loskamer. ja. Dat hier zelfs ik net verwacht, Nee. safvolle reacties. Nee. Maar wat wien dat voor reacties? Nou ja, wij hier, vooral ik hier verwachtte dat men praat zo van, nou ja, had het nog zinbetinkingen en veteraan en is het net lang lien en west en zo.
Maar dat is helemaal net, want de reactie die wij krijgen naar de vaststelling ben alle keer haast van ben van Indiëgongers of ben van Indiëgongers. En alle keer van ja, dit wisten we net. Hij had er nooit over praat. Er waren net over praat. Ja, later toen er ouder waren, toen had er toch nog eens een keer wat dingen zijn. Maar het weer de vergeten oorlog en dat merken wij bij de vaststelling. Ja, want weet je hem iets nog van die oorlog? Het zit Nee. in de geschiedenisboekjes, hè? Dat hebben Nee, we daarom. Dus ik voel een beetje dat dit de laatste kans is om het van de oude generatie nog weer door te kunnen geven. Ja, Dat je absoluut. dat voelt. En Ja, daar, die bent nog daar- 90 of 84, 90 hier. Dus, en dat ben er nog wel. Ik praat nog wel eens met Indiëgongers die er echt west gaan. En ja, zij moesten erheen van hun nummer, al als vrijwilliger. En de opdracht wie we zo'n de boel daar weer redden en opknappen. En de Indiërs woenen graag dat we kwamen, want we moesten orde en herstel en alles. De meeste waren hier uitzwaaid met vlaggetjes erbij. Ja, jongen, dat was de mooiste missie die we maar doen konden. Wielst er net bij zijn waar dat er vrijheidsstrijders waren in Indonesië en dat ze vrijwijzen wonen. Ek van de Nederlanders. Ja. Ja. Klinkt bekend. Ja. Klinkt bekend? Nou, enigszins in Afghanistan. Ja. Dat gebeurt nou toch ook in Afghanistan. De willen we ook al graag helpen, maar Ja, er zijn wel degelijk parallellen te boeken. ja, toevallig. En nou hebben we ik praat, want door zoals de meeste reacties krijgen we dus echt van bands van veteraan of Ja. van band van veteraan. Ja, Wij hebben ik praat, mooi band van veteraan, 4 in totaal. En Joet krijgen we de eerste aflevering. Dan is het verhaal van Hendrikus de Wolf. Kun je even een zien? Van de Graide naar de Dessa. Goed 8000 Friese militairen worden na de Tweede Wereldoorlog naar Indië gestuurd om de Nederlandse belangen te verdedigen. Het zullen jaren maar een grote impact worden. Ook voor Ron de Wolf van Sint-Niek. Na de oorlog moest hij in dienst. En vanuit dienst is hij ogenblikkelijk terug naar Indië. Van zijn nummer zou er. Nou, dienstplichtig. Hij moest er van zijn nummer heen. En ja, maar zo'n grote boot. Nou, dat is wat wij dan wat wisten. Maar wij mochten dus geen oorlogfilms zien. Dat wie flauwekul dat er nou zijn. Dat wisten wij niet beter. Maar dat kon je zo dus niet doen. Daar kom je later pas achter, dat wisten we toen. Hij wie bij de Grenadiers en hij wie scherpschutter. Dus over hele 4 afstanden dat er zien ze ploegen dat ze hebben eigenlijk oerl weest wat grote rotzooi. Als het echt knipte, dan ging hun er eigenlijk heen. Dus je ziet het namelijk altijd op dregen steken. En hij was scherpschutter, dus daar had ik verschillende om zitten. En dat jaar dan later, wat wij nooit weten hebben, dat er ook bang geweest is. Je had de blauwe plakken er wel van aan. Vooral in het begin van hun trouwen, dan gooi je er 's nachts uit bed, hoor. Dan laat je ze in dekking. En dan beschermen we er ook wel. Dan gooi je er uit bed en dan laat je ze in de hoeken. Wat zal er geweest zijn? 54, 60 jaar, zoiets. Toen is het eigenlijk begonnen. Toen kwamen wij er een beetje mee van onderweg. En toen kwam er echt wel in de knoei met hemzelf. Ik denk van ja, dat is toch wel... Ze hebben daar wat mooi maken, nogal aardig. En ze hebben geen hulp aan. Ze zijn in Nederland komen, ze zijn de Deldonderen en dat wie het. Rijd je maar. Nou, en dan wie de manier mee die er net op praten. Dat we van alle kanten waar het maar samen zijn. Dat is het beste. En dan zou het wel doorgaan. Maar dat ging niet door. Ik heb nooit oors naar hem gezien. Absoluut niet. Ik kreeg steeds meer bewondering eigenlijk. Voor dat je van de Tweede Wereldoorlog tot wat ben je al 20, 24 jaar. Dat je dan dat allemaal beleefd hebt. Dan denk je dat past net iets in de meeste leven. En hun krijgen het in een paar jaar. Net alleen een gaai, hè? Een hele soort. Hè? En dan kom je weer om, dan denk je, wat ben je hem onrechtvaardig behandelen. Net een haan, net een bedankje, niks. Jongens, hup, hier is een bondje, je krijgt patiënten. En zie je maar werk. Zie je het maar uit.
Dat is wel onrecht. Ja, een indrukwekkend verhaal. Ja. Herkenbaar? Ja. Ja? Ja, het zit in een vaststelling, deze verhaal. Deze verhaal zit ik al eerder in de vaststelling. Ja. Maar toen heeft ik nog mijn band praat van Indiëgongers. Ja. En die zei ik van ja, of bij Indiëgongers zelf, die er West hè. Ja. En die zei van ja, ik ben er nog wel aardig goed voor kwam. Ja, sommigen wel, ja. Maar dat wie net zo. Nee, dat wie net zo. Nee, dat wie net zo. Ik wist er net volle van, maar door deze vaststelling ben ik er heel, ja, mee aan de gang. En eerst snijdt het mensen. Nou ja, ik had een verhaaltje schreeuwen van de man die zei, nou, ik ben er nog wel aardig voor wijkam. En toen begon het te vertellen en toen merkte ik dat er vertelde hoe het er west wie en hoe lang het wordt hier, maar net wat ze er dienen hier. En toen iedereen weer stil en toen begon ze wat zachter te praten, zei ja, we hier een jonkje hier, we daar in het kamp en zo dat wie een inlands jonkje, dat wie wel makkelijk, want die wist van de jungle en zo, daar wisten wij helemaal niks van. Maar toen bleek dat hij eigenlijk spioneerde voor de rapokkers. Nou ja, hij zei dat we dan de vrijheidsstrijders, hè, toen, dat wie letter. En hij woonde nog flirtje, maar ze hadden ons naar Abit bij hem sketten. En ja, zei ja. Maar ik had er nog wel goed aangebracht, hè. Via een rare tijd. Ja. Nou, dat is al een hele protte als een man dat vertelt. Want daarvoor had ze echt niks zijn. Nee, waarom eigenlijk net? Waarom is het al je geheimzinnig? Het wie te slim. Ze hadden te slimme dingen mee maken. Ze worden echt geïnstrueerd. Op het boord waarom? Zei de kapelaan en de dominee en de jongens, je komen aan thuis. Stil. Net hoe praten, ontwerk. Dat is het allerbeste. Okay. En er zit in uw stuk zit bijvoorbeeld echt een citaat van... Ja, dus wat kregen we in Rotterdam, in Haveren, een appeltje... voor de busreis van trein heel uren naar Friesland voor onderwijs. Als dank van de regering, trein hier inzet in Indië. En daar konden we het mee doen. Klaar. Zwaar ondergewaardeerd. Ja. Omdat het wie een oorlog en het wie een onterechte oorlog. En nou een Vietnamoorlog dus. Is dit een bestaand stuk, de veteraan? Is dus dat jij dus skreun of is het... Nee, Bouke Alden had het skreun. Die had het 3-4 jaar in skreun. Ik weet het dat Freek en ik het spelen zo'n. Maar die hier echt hetzelfde een beetje van... Het gaat over de vraag van binnen bedenkingen en ceremonies en al soort dingen. Is het dan van deze tijd? Maar we dat nou wel doen. Maar daar ben we nou al voorbij. Want wij hebben het nog gewoon over hoe we die oorlog. Waarom ben we daarheen gegaan? Hoe is dat verwerken? Wat voor gevolgen had het gewoon? En Jos dan misschien zelf ook wel oorstje in de skiën in zo'n. Ik zou het heel oorstje doen, ja. Ja, dat zal wel. Ja. Indrukwekkend. Ja, ik ben wel sinds niet als jonkje. En ik ben weer nogal pacifistisch en die zei dat hier geen enkele zin die oorlog daar en ze nooit heen matten. Nou, zei hij dan. Ja, nou zei het, maar verder wist ik er echt niks van. En er waren in de buurt een paar mannen die waren naar Indië geweest en daar moest een van die moest dan ze dan even voort. Ja, tropenkolder. Oh ja. PTSS nooit van jet. Nooit van jet. Nee. Goh, Toonsje, dan is het stik Wet de Sjen en de première is in Snits. En we jou trouwens jouw kaartjes voor. Wil je die winnen, stuur dan een mail naar bient@omroepfriesland.nl. Heren en dames, tegen dank van je verhalen. Ons A4, ontmoen. Ik zou zeggen, dag. Ja, daar ben ik weer. Ho, net schrikken. Morgen in Bien zijn we op paard mooi Wouter de Vries. Ken je hem nog? Die man van de politie. Ho, pas op. Pas op. Pas op.